Bij een brand onder dood in Gastate in de Ljouwerwijk Kammergeboren is voor een man het stoffelijk omschot van een man voen. Elke dag gaat het om de 44-jarige bewenner. Een jongen van 14 waart om 11 uur een wekker van een sterke brandlucht. Hij leidt Bob in het wenhoes te sliepen en kon hem zelfs in veiligheid brengen. De zware storm van vorige week had ik voor een soort skeerswaardig op het waad. Vooral de Moxelperceel binnen bot troffen. Dat blikken uit een inspectie van medewerkers van het ministerie van Economische Zaken. Gewoon perceel binnen in een periodentijd heel leeg waait. Zo'n 1990 had de Moxelvisserij net sabot te Leijenhaan van het waar. Friesland docht het op meerdere punten volle beter als de rest van het land. De provincie zou een fabiel wijze kennen. Dat zei premier Rutte op zijn tweedaagse werkbezoek in onze provincie. En neemde de opvang van de krimp, de werindeling, wettermanagement en de boeienbaan tussen onderwijs en bedrijven. Joen en vannacht is het ruinerig waar. Het ziet eerst nog een hudde zuidwestenwind. Het is een graad als 8. Morgen is nog wat buien, maar dan wordt het droog en breekt de zinnen terug. Temperatuur dan 12 graden en de zuidwestenwind is krachtig.